Het fijne van deze bijeenkomst is dat iedereen kan zeggen wat er op zijn hart ligt. Of je nou voor het koninkrijk bent, tegen het koninkrijk, het maakt niet uit. Zeg het en daar komen heel respectvolle reacties op. Ook weer met allerlei verschillende meningen. En zo hoort het. Zo moeten we met elkaar omgaan in het koninkrijk. Je hebt de vrijheid om te zeggen wat je wilt, als het maar respectvol is. Wat was uw eerste indrukwekkende discussie die u hebt meegemaakt tijdens de Interexpo? Dat vind ik moeilijk om te zeggen. Maar indrukwekkend waren er vandaag de 2 betogen over dan wel onafhankelijkheid, dan wel gewoon stoppen met kolonialisme. Maar ook de mensen die zeiden, hoezo kolonialisme? Het is toch onze eigen keuze om in het koninkrijk te zijn. Maar ik vond ook gisteren het verhaal over het onderwijs, de slechte staat van het onderwijs, heel zorgwekkend. Want onderwijs is natuurlijk gewoon de basis waarop ieder land moet drijven. Als je je kinderen niet het beste onderwijs geeft, dan heb je een slechte toekomst. Ja, Nederlandse politici zijn hier natuurlijk, maar beperkt. Hè. Ik ben ook een Nederlandse politicus. Ik ben de 2 dagen volledig aanwezig en zo zijn er nog een paar, maar te weinig. Gelukkig hebben we natuurlijk ook de IPCO's, waarin we dan met parlementariërs van Aruba, Curaçao en Sint Maarten spreken. Maar het fijne hier is dat het niet alleen parlementariërs zijn, maar veel meer mensen. En het fijne hier is dat het veel vrijer is. Dat mensen echt open kunnen zeggen wat er op hun hart ligt. De onderliggende thema's tijdens de Interexpo was ook de democratische tekort, maar ook dat er niet gelijke kansen zijn als je Aruba of Curaçao of Sint Maarten vergelijkt met Nederland. Hoe kunnen we verandering in deze problemen ook brengen? Nou, we kunnen natuurlijk verder spreken, dat lijkt me heel terecht, over het opheffen van het democratisch tekort. Bijvoorbeeld door ook Aruba een stem te geven in het Nederlandse parlement als het om koninkrijksaangelegenheden gaat. Moeten we doen, maar daarmee hebben we het probleem echt niet opgelost. Onderliggend is een heel ander probleem. Dat is het probleem van meerdere. Ik denk dat de structurele ongelijkheid, de verschillen in welvaart in de landen, het continue gevecht, waar gaat Aruba als autonoom land over en waar gaat Nederland en het Koninkrijk over? Bijvoorbeeld onderwijs. Welke rol heeft Nederland nou om het onderwijs op Aruba beter te krijgen? Dat soort debatten. Daar moeten we als politici veel meer mee aan de slag. En hoe moeten we dat doen? Door gewoon eerlijk te kijken. Dit bijvoorbeeld kunnen wij als Aruba zelf en daar in Nederland, willen jullie ons daarbij helpen? Of het nou een autonome aangelegenheid is zoals onderwijs of niet, maakt niet uit. Kijk naar de inhoud en kijk waar je je mensen het beste mee helpt. Want de overheid is er in de eerste en de laatste plaats om hun mensen, om hun bevolking te dienen. Wat je wel ziet de laatste jaren is dat in Nederland de kennis over bijvoorbeeld Aruba steeds groter wordt. Er gaan steeds meer mensen op vakantie naar Aruba en Curaçao. Dat is een belangrijke oorzaak. Maar je ziet ook in de kranten er steeds meer over bericht worden. En dat vind ik heel erg belangrijk. Er is in Nederland veel te weinig kennis. Wordt gelukkig dus groter. Maar ik heb niet het idee dat ze zeggen, wat moeten we met Aruba, Curaçao, Sint Maarten? Nee, ik denk dat er wel betrokkenheid is. Helemaal door die krantenberichten. Als er bijvoorbeeld, zoals bij de corona, echt een grote crisis op Aruba is, dan zijn ook gewoon Nederlanders heel graag bereid te helpen.